24 frames per seconde. 5 pillen. 5 pillen. Ja. Lekker trippen. En jij? Ga met jou. Doet hij het alweer? Ik heb oorlog met mijn iPhone. Ah, oké. Mag u wat vragen? Ja, tuurlijk. Wat vindt u van het fenomeen Marilyn Manson? Ja, ik weet niet, maar wat vind ja, ik weet niet. Ik vind een bijzonder aardige gozer. Ja, al 5, hè. Maar, Dus eigenlijk is het ook mijn buurman. dat is de buurman. Ja. Maar hoe vaak is hij nou wel niet thuis? Hij heeft een hele goede carrière, maar is hij nou eens thuis? Nee, nooit. Eigenlijk is mijn vader. Ja, maar hij heeft toch geen zoon? Ja, dat ben ik. Ik ben zijn zoon. Dus als Marilyn Manson me zoekt, ben ik zijn zoon. Ja. Ja, maar ik ben een zoon van Ronaldinho. God, moet je het altijd voetbal van hem vergat het hele filmpje. Maar, hoe is het terugkomen? Ja, dan kan je niet meer terugkomen. Nee. Van Henk zitten. Bel Henk even op. Een man met haar. Borsthaar. Ik kan zoals mannetje. Oh nou, kut. Ik had een film van Lichtrijder hier ook staan, maar die is dus al... Lichtrijder? Ja. Die is echt goed. Lichtrijder. Over een bak gedaan, kut. Hoi. Ja. Oh nee, kijk dit. Ja, pukkerok.